Belang van kinderdiscipline en het eren van uw ouders. Leer een kind op de weg die het moet gaan en als het oud is, zal het er niet van afwijken. Spreuken 22 vers 6. Voor ouders, zie, kinderen zijn een erfdeel des Heren en de vrucht des baarmoeders is zijn loon. Psalm 127 op 3. Wie zijn woede spaart, haat zijn zoon, maar wie hem lief heeft, tuchtigt hem tijdig. Spreuken 13 vers 24. In de vrezen des Heren is een sterk vertrouwen en zijn kinderen zullen een toevluchtsoord hebben. Spreuken 14 vers 26. Tuchtig uw zoon, terwijl er nog hoop is. En laat uw ziel niet sparen voor zijn gehuil. Spreuken 19 vers 18. Dwaasheid is gebonden in het hart van een kind, maar de roede der vermaning zal die ver van hem wegdrijven. Spreuken 10:15 s'avonds. Onthoud de vermaning niet aan het kind, want indien gij hem met de roede slaat, zal hij niet sterven. Gij zult hem met de roede slaan en zult zijn ziel van de hel redden. Spreuken 23 vers 13 tot 14. De roede en de bestraffing geven wijsheid, maar een aan zichzelf overgelaten kind brengt zijn moeder tot schande. Spreuken 29 vers 15. Bestraf uw zoon en hij zal u rust geven, ja. Hij zal uw ziel vreugde geven. Spreuken 29 vers 17. En al uw kinderen zullen door de Heere geleerd worden en de vrede uwer kinderen zal groot zijn. Jesaja 54 vers 13. Een zoon lief heeft, laat hem dikwijls de roede voelen, opdat hij in het einde vreugde over hem mag hebben. Wie zijn zoon tuchtigt, zal vreugde in hem hebben en zich over hem verheugen onder zijn kennissen. Wie zijn zoon onderwijst, bedroeft de vijand, en voor het aangezicht van zijn vrienden zal hij zich over hem verheugen. Al sterft zijn vader, toch is hij alsof hij niet dood was, want hij heeft iemand achtergelaten die op hem lijkt. Toen hij leefde, zag hij hem en verheugde zich over hem, en toen hij stierf, was hij niet bedroefd. Hij liet een wreker achter tegen zijn vijanden, en iemand die goedheid zal vergelden aan zijn vrienden. Wie te veel van zijn zoon maakt, zal zijn wonden verbinden. En zijn ingewanden zullen bij elk geschreeuw ontroerd worden. Een paard dat niet getemd is, wordt eigenzinnig. En een kind dat aan zichzelf wordt overgelaten, zal eigenzinnig zijn. Bederf uw kind, en hij zal u bang maken, speel met hem, en hij zal u zwaar maken. Lach niet met hem, opdat gij geen smart met hem hebt, en opdat gij op het einde uw tanden knarst. Geef hem geen vrijheid in zijn jeugd, en knipoog niet naar zijn dwaasheden. Buig zijn nek terwijl hij jong is en sla hem op de zijde terwijl hij een kind is, opdat hij niet koppig wordt. En ongehoorzaam aan u is en zo smart in uw hart brengt. Kastijd uw zoon en hou hem aan het werk, opdat zijn losbandig gedrag u niet tot aanstoot zal zijn. Sirach 30 op 1-13. Kinderen. Eer uw vader en uw moeder, opdat uw dagen verlengd worden in het land dat de Heere, uw God, u geeft. Exodus 20 vers 12. Mijn zoon, veracht de tuchtiging des Heere niet. En wordt zijn bestraffing niet moede. Want wie de Heere lief heeft, bestraft hij, gelijk een vader een zoon, in wie hij lust heeft. Spreuken 3 vers 11 tot 12. De spreuken van Salomo. Een wijze zoon maakt een vader blij, maar een dwaze zoon is de last van zijn moeder. Spreuken 10 vers 1. Luister naar uw vader, die u verwekt heeft, en veracht uw moeder niet, wanneer zij oud geworden is. Spreuken 23 vers 22. Kinderen, gehoorzaam uw ouders in de Heere, want dit is recht. Eer uw vader en uw moeder, dat is het eerste gebod met een belofte, opdat het u welge en gij lang leeft op aarde. Efeziërs 6 vers 1 tot 3. Bij uw vader, al kinderen, en doe daarna, opdat gij veilig moogt zijn. Want de Heere heeft den vader eer gegeven over de kinderen, en heeft het gezag van den moeder over de zonen bevestigd.
Wie zijn vader eert, doet verzoening voor zijn zonde, en wie zijn moeder eert, is als iemand die schatten verzamelt. Wie zijn vader eert, zal vreugde hebben over zijn eigen kinderen. En wanneer hij zijn gebed doet, zal hij verhoord worden. Wie zijn vader eert, zal lang leven, en wie gehoorzaam is aan den Heere, zal een troost zijner moeder zijn. Wie den Heere vreest, zal zijn vader eren en zal zijn ouders dienen als zijn heren. Eer uw vader en moeder, zowel in woord als in daad, opdat een zegen van hen over u mogen komen. Want de zegen des vaders vestigt de huizen der kinderen, maar de vloek des moeders ontwortelt de fundamenten. Roem niet in de oneer uws vaders, want de oneer uws vaders is u geen eer. Want de eer van een man is van de eer van zijn vader, en een moeder in oneer is een smaad voor de kinderen. Mijn zoon, help uw vader in zijn ouderdom, en bedroef hem niet zolang hij leeft. En indien zijn verstand faalt, heb geduld met hem, en veracht hem niet wanneer gij in uw volle kracht zijt. Want de hulp uws vaders zal niet vergeten worden. En in plaats van zonde zal het toegevoegd worden tot opbouwing van u ten dage uw benauwdheid zal het herdacht worden, ook uw zonden zullen wegsmelten, als het ijs in het schone warme weer. Wie zijn vader verlaat, is als een godslasteraar, en wie zijn moeder toornig maakt, is vervloekt van God. Sirach 3 op 1 min 16. Onze kinderen disciplineren, zullen ze nu huilen, maar in de toekomst zullen ze genieten. Als we onze kinderen niet disciplineren, zullen ze nu genieten, maar in de toekomst zullen ze huilen. Kinderen zijn de toekomst van ons land. Maar als ze oud worden zonder discipline, wat zal dan de toekomst van ons land zijn? Alle slechte gewoontes van een volwassene zijn die welke niet gecorrigeerd of gedisciplineerd zijn toen hij nog maar een kind was. We moeten kinderen opvoeden die God vrezen, liefhebben en gehoorzamen. Ik nam een stuk levende klei en vormde het voorzichtig, dag na dag. Ik kwam weer toen de jaren voorbij waren. Het was een man waar ik naar keek. Hij droeg nog steeds die vroege indruk. En ik kon hem nooit meer veranderen.